Zitten jullie er klaar voor? Dan zouden we eens een opnemen. Daar herinneren gas? Ja, ikzelf. Dan denken ze wel eens van, den gas. Maar goed, daar heet thee. Een leppel of lepel is een aardgerei wat meestal van metaal, hout of kunststof gemaakt wordt. Leppels bestaat vaak uit een komvormig scheppendeel met een steln of een handgreep eraan. Bij de meeste leppels steekt een steln onder een hoek van ongeveer 20 graden in de hoogte. Dit helpt bij het eten uit een diepe teel te scheppen. In de westerse wereld wordt het als onhygiënisch en onfatsoenlijk gezien als je het eten met de handen aanvat. Daarom gebruikt de lui een leppel om het eten of vloeibaar voor soep, vla of yoghurt in de mond te steken. Het heeft daarom ook wel een etleppel. Leppels die gebruikt wordt om eten uit de pannen op een teelde te scheppen, wordt in neersaties meestal een sleef genoemd. Deze zijn vaker wat groter als etleppels, met een lange steln en groter schepperdeel. Ook zitten leppels in kindermaten, met een kleinere kom eraan. Zo past een leppel beter in kindermond. Leppels die enkel bedoeld zijn om de koffie, de thee of andere gedrinken te reuren, noemen ze daarom in Achterhoek en Twente vaker een reuriezer. Kijk, en dat vind ik nog mooi, hè? Zulke dingen voorlezen, gewoon in plat. Die kun je rechtstreeks vanaf de Neder-Saxische Wikipedia. Dan moet je hem googlen, als je zin en tijd hebt. Maar daar wil ik het vandaag eigenlijk over hem. Over Wikipedia en waarom of dat nou zo belangrijk is. Eigenlijk is op internet helemaal niks belangrijk. Ja, want het gaat om het echt alleen, maar dat is weer een filosofisch vraagstuk. Maar Wikipedia geeft de bepaalde status, een bepaald aanzien aan aanbod van wat er in die sprake te krijgen is. Nou, en waarom is dat nou zo belangrijk? Nou ja, goed, ik heb het er al wel vaker al gehad, maar in mijn ogen is het bij het Neer-Sassisch, het Plat-Duits, het Sassisch, hoe je het nu meer, is heel vaak het punt dat er eigenlijk weinig serieuze informatie te krijgen is. Het zit of verhaaltjes zelf verzonnen, het zit of gedichtjes zelf verzonnen, of het zit alle volksfestjes dit onze grofvaders zelf hebben verzonnen, of onze grotmoes. Maar echt aanbod, oude hoe de wereld in elkaar steken en zo, dat krijg je ook niet. En dan is er dus op Wikipedia is er een hele mooie kans om de wereld in het plat te beschrijven. En ook de dingen zo te maken dat ze een Wikipedia, oude Wikipedia, dus de platte Wikipedia, zo in te richten dat er artikels op staat die het voornaam ziet voor de sprake zelf. Dus dingen dit voor Nederland of voor Duitsland of weet ik wat helemaal niet belangrijk zijn, of voornaam of wat ook. Die kun je dan heel mooi op een lokale Wikipedia, net dus zich richt op de lokale cultuur. Ja, en daarmee bedoel ik dan de, bijvoorbeeld bepaalde lokale naams voor planten en diers en dat soort dingen. Bepaalde gebruiken dit echt typisch iets voor hier zit, die kun je erop zetten. Dan kun je ook vragen welke lokaal ons plat is. Als het in veel landen, dan kun je het weer. Maar goed, dat is weer een ander verhaal. Wikipedia geeft een bepaalde statuur, een bepaalde draagkracht aan de sprake. En het laat zien dat eigenlijk alles wat je in een andere sprake doet, ook prima in plat kun je doen. Zo kijken. Er staat online de voornaamheid van Wikipedia, de opensource.com, het is in Engels. Ten eerste, waarom of Wikipedia zo voornaam is voor het Neder-Saxisch, en dan met name de Neder-Saxische Wikipedia, is dat lui op een leegdrempelige wijze laat metwerken aan het uitbreiden van de sprake.
Dus eens een keer boeten alle lollige, plezierige verhaaltjes gewoon eens een keer kale, saaie informatie deel. Maar daar is een sprake eigenlijk voor bedoeld in de eerste plaats. En niet voor het vermaak. De sprake is in de eerste plaats vooral voor het oude dreigen van kennis. Van een idee wat ik in de kop heb, bij jou in de kop te krijgen. Of aan zummen. Of bij een publiek. En op die wijze beschrijf ik de wereld hoe hij. Kijk, Wikipedia heeft meer dan 100.000 actieve vrijwilligers. Dit in 270 spraken bijdraagt aan Wikipedia. Dat is heel wat. De allergrootste is natuurlijk Engelsen. Dan heeft meer dan 3,8 miljoen artikels. Laatste keer ik keek zat wie bij de Neder-Saxische Wikipedia op, 6854. Dat is nog eens meer anders dan 3,8 miljoen. Maar het mooie van Wikipedia is, als je daarin gaat schrijven, want ik zie zelf natuurlijk ook Wikipedia en ik mag daar gerne doen. Ik doe er daar dik vanaf 2008 ongeveer, dus 11 jaar inmiddels. Je leert er een beeld van. Je leert er ook een beeld van over hoe eigen spraken. Want bepaalde zaken die kiest om te gaan beschrijven, zijn nog nooit in het plat beschreven. Bijvoorbeeld een artikel over wat tijd nou eigenlijk is. Ik zal ervoor wel een vuurdring, maar een artikel over wat tijd nou eigenlijk is. Dan heb je ook niet die dingen wat vrouwen hebt, maar wat is de tijd? Wat versta ik daaronder? En ja, dat is behoorlijk interessant. Ik zoek nog even verder. Een ander belangrijk punt wat Wikipedia zo belangrijk maakt voor onze spraak is dat het online is. De meeste leuke zittings worden online. Wie spandeert gemiddeld zo'n jonge kinderen zelfs 12 uur op een dag zitten ze voor zo'n smartphone. En ik heb al gezien dat ongeveer 50% van al het materiaal, alle websites, alle websters en online spul is allemaal in het Engels. Dus 50%. En dan komt er daar nog de andere grote wereldspraken achteraan. Dus het Arabisch, het Portugees, het Frans, het Spaans. En Chinees natuurlijk. En dan hult het maar zo'n beetje op. Maar dan kun je zeggen van maar waarom moet dat nou altijd zo de dingen gaan. Maar je moet, vind ik, eiwit dat blijft. Dan moet je zorgen dat het blijft groeien. En dan moet je niet een kop laten hangen, maar dan moet je er gewoon tegen gaan. En zeggen van, dat weet, dan kun je er een weltspraak van maken. Maar dat is dus ook een deel activisme wat erbij zit. Maar Wikipedia is natuurlijk een heel mooi ding om schrijven te oefenen natuurlijk. Dat is ook al een belangrijk voordeel. Ja, want dan kom je meteen bij de kern van de zaak. Hoe schrijf je dat plat? Dan mag je helemaal zelf weten. Er zijn spelregels voor. Je hebt vast wel gezien dat je regelmatig met de Neder-Saxische schrijfwijze gang zit. Maar het geldt nog altijd. Wie hebt dat bewust losgelaten op Wikipedia? Dat je ook gewoon, als je dat weet, in uw eigen lokale schrijfwijze mag schrijven. Maar dan wel gerne volgens de regels die de lokale dialectgroepen daarvoor oederdag hebt. Dus de kring voor de tweede spraken heeft een schrijfwijze. De standaard schrijfwijze van Guides en Van der Vliet is ook voor het tweede, maar ook gebruiken. Maar kies dan maar een van die beide. En ga dan niet zelf tussen duur fietsen met allerlei eigen verzinsels. In Drenthe hebben ze natuurlijk het Huis van de Taal, en de waldspelling in Nachtrook, de zonspelling ook nog. We hebben nog de algemene Neder-Saxische schrijfwijze, die vuurdouw met de Neder-Saxische schrijfwijze begin. Hebt u de dag in Groningen, weet ik niet wat ze doet, maar dan hebben ze ook wel een bepaalde standaard. Een stelling waarvan hebben ze de Bergveldschrijfwijze, zou ik het gehoord hebben. Maar dat is zo uit de mouwenskort. Ja. Dus het helpt bij het legitimeren van de sprake. Dat wil ik er ook mee zeggen. Als je alleen maar lollige dingen voor de willen gaat maken in onze sprake, dan doe je het tekort, denk ik. Ik denk dan altijd aan die enge varen moe. Zit hele plezierige leu. Maar die maakt niet altijd willen met elkaar. Die kun je ook gewoon wel heel normaal met elkaar, zonder dat ze daar bak van maakt of zo. En ook de minder mooie dingen in het leven kun je ook wel in het plat bespreken. Dus plat is niet van zichzelf lollig. En dat kun je, denk ik, best laten zien
op een site als Wikipedia. Dit is eigenlijk ook een beetje een oproep om daar eens in te schrijven en daaraan bij te dragen. En dat kan gewoon weer oude dingen dit u zelf interesseert. Dat is ook het mooie van Wikipedia. Je hoopt niet allemaal op te schrijven. Je kunt gewoon een artikel maken over iets wat u aansteekt. Bijvoorbeeld, ik heb wel eens voor willen zeggen punneken. Als je helemaal gek zit op punneken en je ziet dat daar op de Wikipedia nog geen artikel over staat, nou, dan wordt toch horen dat zie je in de pennen klimt. Maar goed, ja, de tijd. Laten we er eens bij pakken. Dan kun je tijd is een mate waarin het vuurvallen regeld worden kan. Van het verleden tot nu en het vuurlingde. Daarnaast geldt het ook als de mate van doelen, van gebeurtenissen en de ruimte daartussen. Tijd wordt vaker de vierde dimensie genoemd, naast de ruimtelijke dimensies. Van een vuurval kun je zeggen dat het na een ander vuurval komt. Een vuurval ligt op een tijdstip of ogenblik. Tijd wordt vaker aanduid als een riege van tijdstippen of vuurvallen. Daarnaast kun je de duur tussen deze vuurvallen meten. Dit noemt ze dan de tijdsduur. Tijd is dan de opeenvolging en duur van deze tijdstippen. Tijd is al langer een hoofdonderwerp in geloof, filosofie en de wetenschap. Maar het zodanig beschreven dat het al deze vlakken bestrikt zonder in een kringske te kijken, is nog geen wetenschapper gelukt. Toch gebruikt het zakenleven, de industrie, sport, de wetenschappen en de beeldende kunsten allemaal een vorm van tijd in hun metstelsels. Het geeft een aantal simpele, needsluitende omschrijvingen van tijd. Tijd is wat de klokken met. Dit is te vaag en slot zichzelf te bijeen. Het gebruikt het instrument wat het onderwerp met als de definitie van het onderwerp. Tijd is wat zorgt dat ons niet tegelijke vuur verhaalt. Dit heeft geen betekenis zonder een beschrijving van gelijktijdigheid in het leggen van de beperkingen van het menselijk gevoel, waarneming en begrip van de vuurval. Twee tegenstrijdige meningen over tijd verdeelt vele bekende filosofen. Ten eerste is dat tijd een onmisbaar deel is van een opbouw van het universum, een dimensie wat vrij staat van vuurvallen, waarin het vuurvallen zich opeenvolgend vuurdood. Sir Isaac Newton was hier aanhanger van. Daarom wordt het vaak een Newtoniaanse tijd genoemd. Ten tweede is dat tijd niet sluit op een soort holder, waarin als vuurvallen en dingen doorheen beweegt, of een entiteit wat fluit, maar dat het juist een onmisbaar deel is van een intellectueel opbouw, samen met ruimte en aantal, waarbinnen een mensje vuurvallen regelt en vergelijkt. Deze tweede gedachte wordt aangehangen door Gottfried Leibniz en Immanuel Kant. Het zegt dat tijd geen vuurval en geen ding is. Het kan daarom nedermeten of bereisd worden. Tijd is een van de zo'n onmisbare fysieke waardes in het internationale eenhedenstelsel. Met tijd kun je ook andere waardes meten, zoals snelheid. Tijd kun je dus niet beschrijven in zulke waarden, omdat het dan een kringredenatie is. Nou ja, goed, en dat gaat zo over dan. Maar het is hartstikke mooi om daar met gangs te horen en te kijken hoe breed onze sprake eigenlijk te gebruiken is. En zoals ik het ook zei, het is onmiddellijk belangrijk om de grenzen te blijven opzoeken, omdat je ze daarmee kunt oprekken. En daarmee is een keer boeten de vaste domeintjes van de sprake uit te komen. Dus wat ik dus bedoel, onze sprake wordt vaker gebruikt in wat meer traditionele beroepen, in de bouw, op een boer. En daar hebben we een heel breed jargon, een heel breed palet aan uitdrukkingen en zegswijzen en dat soort dingen. Maar daar boeten wordt aardig betoond hoe oud die sprake gebruiken kunt. Maar dat kan wel. Maar dan moet je er achteraan dat gaat verkennen en daar wat vaker met elkaar werk van maakt. En dat is nou juist het lastige ervan, om daarvan te oude tuin. Dus hoor je dit nou, dan denk je van, hoe zit dat precies? Hoe kan ik daar bij terecht komen? Want dat is ook nog een punt. Doordat onze Wikipedia zo klein is, kan Google nu ook niet makkelijk vinden. Dus als je wat in plaat opzoekt in Google, en je schreeuwt dat ook nog eens op een manier dat je helemaal niet uitkoopt, of dat die zelf maar uit een doem zoekt, dan is het vrij lastig voor Google om daar wat bij te zoeken. Dus
zodanig blijft onze spraak altijd klaar en is de online aanwezigheid van onze spraak minimaal. En in Nederland is heel vrij pragmatisch wat dat betreft. Dat je denkt van, hoe maak je toch druk om? Wie kunt toch ook wel Nederlands? Ja, inderdaad. Je kunt wel vragen wat dat voor nut heeft, maar wie kunt toch ook allemaal Hollands? Nou, niet iedereen kan Hollands en ook niet iedereen weet Hollands. Het gaat erom dat onze spraak net zoveel bestaansrecht heeft als iedere andere spraak. Maar dat recht dat moet wel opeisken, zeg maar. Dat moet wel mangens een keer met een voet op tafel houden en zeggen van jongens, luister eens, onze spraak is er gewoon. En dat heeft net zoveel recht in deze wereld. En eigenlijk alle informatie wat in de ene spraak te krijgen is, moet ook in mijn spraak te krijgen kunnen wij. Nederland heeft daar zelfs een handtekening onder zat, dat dit onderwijs mank invoeren en al die dingen meer. Maar in het echte leven blijkt het gewoon dat het nog niet zover is. En dat leu ook nog niet die gedachtensprong hebben gemaakt. En daarom kun je met Wikipedia, hoe meer leu aan een bier dringen, hoe diverser het wordt en hoe groter het domeinen ook wordt die beschreven wordt. Kijk, ik heb net iets te zeggen over de tijd. Dat is natuurlijk een heel filosofisch onderwerp, zou ik kunnen horen. Maar er staan ook hele dingen op over... ik zie zelf ook nog wel wat muziek maken, dus ik heb een paar artikels over muziek erop gezet. Voor de leur dit natuurlijk... ik weet dat mijn publiek vrij op plat is gericht en op de platte spraken. Dus ook al die onderwerpen staat er heel wat op. Niet alleen in mijn dialect, maar in van de Groningen tot Nachtrook en de Veluwe en alles wat er tussen valt. Staat op de Neder-Saxische Wikipedia. En ik zit nog vergeten om te zeggen hoe je denkt veen. Dat is op nds-nl.wikipedia.org. Dan kom je op een heel mooi vuurblad. En dan zie je direct als in de Neder-Saxische schriftwijze. Want dat sluit ook alweer op het punt hoe al uiteindelijk op uitbeland zitten is dat wie de verdating aanlopen, dat iedereen een ander schrift. En als je geen vaste spelling hebt, kun je geen sluitende Wikipedia maken. Omdat bepaalde systeemteksten, degene wat een beetje verstand heeft van systeemteksten maken, dat is een jongen van de Veluwe. De schrift is Veluws. Ik kan geen Veluws, dus ik kan ook zijn systeemteksten eigenlijk niet gebruiken. Of ja, inmiddels doe ik het wel zo lang dat ik het wel weet. Maar dat geeft toch weer, vanuit mijn natuurlijke dialectsprekerijen is het vrij lastig om dat te benaderen. En wat je ook krijgt, ik neem maar wat, wie in Riesen zingt werk, 3 kilometer op, verderop in Enter is het werk, weer 5 kilometer weer erop is het werk, en dan hebben we nog werk, allemaal binnen tweeten. En als iedereen in onze ene dialect gerne vooraan wil hebben staan, dan moet voor één dialect of voor één artikel, dat toevallig oude werk geeft, moet een stuk of 6 verschillende duurverwiespagina's maken. Dit allemaal zitten schreeuwen in al die lokale uitspraken. Dit dan allemaal duurverwies naar het oorspronkelijke werkartikel. Maar toevallig omdat iemand de eenwies is water binnen te doen en werk te schreeuwen of werk of wat dan ook. Zo krijg je een heel bult omslachtigheid erom, dit eigenlijk voorkomen kan worden door een eenduidige schriftwijze te hebben. En laat de schriftwijze nou bedacht wij de Neder-Saxische schriftwijze. Toch nog weer een reclame maakt, door te met wat je weet. Maar zo'n Wikipedia driven bij elkaar. Kijk, wat ik dus zeggen wil, we komen er op een ogenblik achter dat de situatie, zoals die met elkaar hadden, eigenlijk niet goed functioneren. Dat niet loopt. Dus wat moet je dan? Dan moet je met elkaar gangs een schriftwijze uit te denken. En zodanig, hoe meer je ermee bezig bent, dat wil ik maar zeggen, hoe vaker je met anderen in contact komt en ontdekt dat je veel meer gemeen hebt met elkaar en dat je met elkaar veel meer kunt bereiken als je alleen maar op je ene dialect-eiland gebleven zit. Dus schreeuw doe even Wikipedia nds-nl.wikipedia.org. Waarom -nl? Omdat er ook nog een nds.wikipedia.org is, zonder .nl. En dan is van de Plaatduitsers. Maar ja, goed, daar mag je natuurlijk ook aan bieden. Maar die zit wat strakker aan de schriftwijze en dat moet dan per se op zijn Hoogduits bij. En ik kan me voorstellen dat de meeste lui die dit luistert,
niet kundig zijn met de Saske-schrijfwijze. En daarom probeert hij bij de NDS-NL. Ja, goed, zullen we er nog een doen? Ach ja, goed, ik kan toch niet reageren. Dus laat me doen. En dan is het heel mooi van Wikipedia dat er hier aan het menuke staat toevallig. En als ik daarop druk, dan kom ik een toevallig artikel tegen. Dan zocht er zomaar een uit. Hier, opa. Ook een mooi tweede artikel. Ja, dat krijg je zoveel op iedereen, hè. Dan kun je dat vaker voorbij. Opa dus. Een artikel over de opa. Nopa of grofva is een kerel die naast de va is van uw va of mo. Zinnen vrouwen of levensgezellig is zo grootmo. Iedereen heeft veel genetische grootoren. Een naam opa, in alle Twentse lokale varianten, wordt ook vaker als schildnaam gebruikt voor jongens of kerels dit neult, of dit uldekeert als was meent, of voor een die dat naam de beleid aanspreekt. Als de feitelijke ulm niet meer voor hun wicht kan zorgen, neemt de grootoren vaker de zorg op zich. In traditionele culturen neemt de grofva een belangrijke stij in de familie in. Mangs als hoofd van een familie, maar mangs ook als leraar. De vaar van de grofva wordt oude grofva genoemd, of beste vaar. Den zijn vaar het bedoude grofva. Nou, en nu kijk ik troetenul. Wie rennen wat meer weet nou de Wikipedia. Kijk gewoon eens rond, probeer dat eens een keer zelf uit. Hartstikke mooi om te doen. Gewoon al onderwerpen die u zelf interesseert, of dat nog geschiedenis is, of oude sport, of zie je, neem het maar op, schaken. Ik vond meer gaan een keer een artikel over gemaakt. Ja, je kunt zo gek niet verzinnen. Alles wat op de Engelstalige Wikipedia staat, kun je ook gewoon gebruiken op de Nederlandse Wikipedia. Zo, ach, kan me toch skel, wie doet er gewoon nog een? Mooi man. Nog een toevallig artikel. Oké, ja, dat hij ook vullen, dan kom je een bepaalde datum tegen en wat er op die datum allemaal gebeurd is. 23 mei 1430 is Jeanne d'Arc wordt vangen door de Bourgondiërs. Dit is een Gronings artikel. Of zo. Dat geeft niet, ook wel mooi. Dus op 23 mei 1788 we Zuid-Carolina de 8e staat van de Verenigde Staten van Amerika. En in 1969 op 23 mei, den 23e mei, de Lauwerszee weer oversluiten. En hiet vanaf nou het Lauwersmeer. Geboren in 23 mei 1707 is Carolus Linnaeus, dat is de Zweedse bioloog. En een belangrijke kerel, net eigenlijk zo'n beetje alle Latijnse namen heeft verzonnen voor alle planten en dieren die ook heet. Hij weet heel veel leunen, maar dat weet dus hij met Wikipedia gangs gehad. Ook geboren op 23 mei 1907 is Hergé, de Belgische striptekenaar, de kennen van Watufke, Kuifje. Jochem van Gelder, een Nederlandse televisiepresentator, en Guus Meeuwis, Nami Dug. Is dat toch mooi dat het allemaal zo tegenkomt? Nog even kijken. We gaan weer naar het menuutje. En dan doe toevallig artikel. Laat kijken. Boerenwurmkruid. Boerenwurmkruid, Latijn Tanacetum vulgare, nou dat heet dat, de hele Linnaeus in werk, liek erg op Sunte-Joukskruid, maar heeft geen gele stralenkransen van straalbloem, dit in tegenstelling tot Sunte-Joukskruid. In het grootste deel van Europa en het noordelijkste deel van Azië koopt het boerenwurmkruid van oorsprong veur. De geslachtsnaam Tanacetum is waarschijnlijk overleid van het Griekse woord athanasia, dat onsterfelijk betekent. Het heeft deze naam waarschijnlijk te danken aan het feit dat de bloem niet makkelijk verwelken en lange de gele kleur behouden. Maar het kan ook duiden op een bepaalde levensdrank die ervan gemaakt wordt. Ook wordt boerenwurmkruid gebruikt voor het conserveren van lieken. Vulgare betekent algemeen voorkomend. Volgens mij is het een Veluws-artikel. Nou, hartstikke mooi. Hij heeft ook eens een keer gehoord. Maar ook helemaal niet slim oudo. Hartstikke mooi dat er dat allemaal op staat. Kijk, ik kan het zo gek niet verzinnen of het staat erop. En als het er nog niet op staat, dan is dat voor u een mooie oproep om het er zelf op te zetten. Eigenlijk kun je er niet onderuit. Wikipedia is onmiddellijk belangrijk voor het aanzien van onze spraken, voor het oefenen met onze spraken, voor het oefenen met schreeuwen, voor de uitwisseling tussen de verschillende dialecten en het uitbreiden van de domeinen van onze spraken. Dus niet alleen maar oude boeren en oude vrogen lullen, maar ook eens een keer witte en iets, weet ik wat, neem maar een keer wat over sociologie, of over de economie, of over de liquiditeit, of neem het maar op.
dat kan allemaal op Wikipedia. En steed toe wil je meer weten? Kijk op nds-nl.wikipedia.org en schreeuw door, maak er een gebruikerskonto aan. En daar wil ik er maar mee zeggen. Heb je vragen, heb je ideeën, vuur eens een keer wat anders met deze podcast. Ik heb ook al een heel mooi mailtje in de hart van iemand die zei dat ik er goed werk met die. Hartstikke mooi aan lustert. Dat doet me heel goed. Het lijkt er maar eens op dat ik hier alleen tegen dat kan je pulken aan zit te lullen. Maar toch mooi dat het ook nog gehoord wordt. Zelfs helemaal aan de andere kant van Nederland. Dus leuk. Ik schijt er wie mee doet. Volgens mij heb ik de tijd mooi volle gekregen. Het gaat dan weer op de 30 minuten op aan zeker. Het is weer mooi wes. Jongens, hij vragen, hij aanmerkingen. Schrijf ze in de commentaren op YouTube. Je kunt dit ook nog luisteren op Spotify, Anchor.fm. Je kunt ons ook nog mailen op weltspraken@gmail.com. WEARLDSPROAKE. Laat me door. Als ons nog niet weer te vinden, dan ligt daar gewoon kets aan onszelf. Leu, ik zeer leu op Wikipedia. Aju!